maar u heeft me niet beantwoord. Is er gekeken naar de resultaatgericht van die vertegenwoordiging van bijvoorbeeld Groenland en Faroe-eilanden naar de volkeren toe? Is er gekeken wat het resultaat uiteindelijk... Want wat je nu zegt, zou het logisch zijn. Maar wat is het resultaat uiteindelijk? Wat is het gevoel van de mensen? Wat zijn de bevorderingen van Groenland en Faroe door die vertegenwoordiging? Ja, voor de duidelijkheid, de Faroe-eilanden en Groenland, de inwoners daarvan voelen zich ook niet goed, ervaren dezelfde soort frustraties met het Koninkrijk Denemarken als de Caribische landen. En dit is maar voor een deel een oplossing daarvoor. Als je naar resultaten moet kijken, ja, dan kan je natuurlijk naar allerlei verschillende soorten resultaten kijken. Economische ontwikkeling of nou ja, elke andere soort resultaten wat je zou kunnen bedenken. En ik denk niet dat je er op zo'n manier per se over moet denken. Ik denk dat je eerder zou moeten meten van voelen mensen zich vertegenwoordigd, mensen van die eilanden in dat Deense parlement. En ik denk dat dat zeker meer het geval is dan op dit moment inwoners van de Caribische landen zich vertegenwoordigd voelen in de Tweede Kamer. En misschien mag ik met de toestemming van de voorzitter één kleine toevoeging. Kijk, er zijn heel andere modellen denkbaar. Hè? We denken nu aan het Frans model van het departement d'Outre-mer. Wat Guadeloupe, Martinique enzovoort, dat zijn provincies. Op een bepaalde manier lijkt dat op de openbare lichamen, alleen er zit een provincie boven. Daar is directe representatie van de kiezers van Martinique en Guadeloupe, die kiezen gewoon voor het Franse parlement. En zij daar ook in vertegenwoordigd. Neemt niet weg dat er dezelfde problemen met asymmetrie zijn. Dat neem je niet weg met welke politiek arrangement ook. Er is nou eenmaal een onevenwicht in demografische, economische enzovoort bestuurlijke kracht. Dat neem je niet weg. Het gaat erom hoe je het zo hanteerbaar mogelijk maakt. Dat is ook het enige waar wij eigenlijk over zeggen. En daarna zeggen we, terecht, wat u dat aangeeft, het allerbelangrijkste is, wat doe je voor de burgers op de eilanden? En dan zeggen wij, ga niet al je tijd besteden, verspillen aan democratische wijzigingen, morrelen misschien in de marge.